Familiair. Warm bedrijf. Vooruitstrevend. In die hele organisatie van hoog tot laag, van links naar rechts, van jong tot oud, van waar doen we het voor? En als dan die mensen zien waar we het voor maken, ja, dan kun je wel zeggen dat het echt een Van Raam gevoel is. Mensen worden echt geholpen, zeg maar. Ze zijn een stuk vrijer. Ze krijgen kwaliteit van leven gaat omhoog, de zelfstandigheid gaat omhoog van het product wat wij maken. En het is oer-Hollands, het is doodsimpel, het is gewoon een fiets. Van Raam is begonnen als fabrikant van fietsframes ooit in Amsterdam, al in het begin van de vorige eeuw, dus meer dan 100 jaar geleden. Hebben ze gedaan tot 1972 in het centrum van Amsterdam, toen moesten ze daar weg. Zijn toen verhuisd naar de Achterhoek, naar Aalten om precies te zijn. Waarom? Ten eerste was er toen een weerregeling. Je kreeg dan premie vanuit de overheid wanneer je je bedrijf naar het oosten zou verhuizen. Het tweede was dat Van Raam veel klanten had in Duitsland. Aalten is natuurlijk beduidend dichter bij Duitsland dan Amsterdam. Dus vandaar dat er toen voor Aalten is gekozen. Ik ben Ronald Rusink, commercieel directeur van Van Raam en ruim 31 jaar werkzaam. We zijn dus in 72, dus meneer Van Raam was nog voor onze tijd. Die was de eigenaar, die is in Aalten begonnen met het maken van gewone fietsframes. In 1983 is het bedrijf failliet gegaan. In 1984 heeft mijn schoonvader Piet Boezel het overgenomen vanuit het faillissement. Heeft een jaar of 2, 3 alleen maar weer fietsframes gebouwd. Hij kwam erachter dat het hard werken was en niet veel verdienen. Hij zegt dat kan niet de opzet zijn. We moeten wat anders gaan bedenken. Heeft hij wat gedaan met op maat gemaakte herenfietsen, racefietsen. Ging ook niet. Tot bij toeval een vriend van hem die kwam op het Roesing terecht. Dat is een groot revalidatiecentrum in Enschede. Die man kon niet meer goed lopen door zijn probleem. Hij zegt tegen Piet van, goh, jij hebt een fietsfabriek. Kun jij niet voor mij een driewieler bouwen? Nou, Piet teruggegaan naar de fietsfabriek in Aalten. Ze maakten damesframes van die oma-fietsen. Nou, die hadden we op het schap liggen. En die is er dus afgehaald en daar is een andere achterbrug op gezet. En inderdaad, we hebben dat toen ook al de Maxi genoemd. Dat is weer meegenomen naar het Roesing. Die vriend gaat erop fietsen. En dat was geweldig, want in die tijd had je nog nauwelijks driewielfietsen. ...36 jaar geleden toen ik bij Van Raam kwam werken... liep ik een fabriekshal binnen. Daar stonden zwaar verouderde machines, boormachientjes. Laat ik het zo zeggen, in mijn eigen werkplaats had ik het beter voor elkaar. Ik ben Jan-Willem Tornij. Ik ben 54 jaar en ik werk vanaf 1985 bij de firma Van Raam. Dus uitgerekend is dat 36 jaar. De mogelijkheden die er waren om je vak te leren, dus eigenlijk, ja, voor mij was het hobby om daar te mogen werken. En het mooie is dat er geïnvesteerd werd in mensen, in kennis en ook langzaam steeds meer in machines. De technologie is zo enorm veranderd. Vroeger moest je van ijzer alles maken. Als je niet van ijzer kon, had je dan wel een stuk hout. Op een fiets, hè. Met een ijzerzaag. Als je dat niet had, dan pak maar de vel of wat ook. Tegenwoordig bijna alles kan. Ik ben Stefan Heusinkveld. Ik ben een technisch adviseur bij de firma Van Raam in de buitendienst. En ik werk 25,5 jaar nu bij Van Raam. Het is ongelooflijk ook wat de computer, wat het 3D tekenen, wat de ontwikkelingsafdeling doet. Ja, op het gebied van techniek is er zoveel veranderd. Het is ongelooflijk. En door de grotere aantallen is het voor Van Raam ook makkelijker om moeilijkere technische snufjes, zeg maar, op de fiets te zetten. Vroeger kon dat gewoon niet. Je zei van ja, voor die paar fietsen kunnen we niet. Ik weet niet wat voor investering doen om een bepaald onderdeel te maken. Ja, we zijn begonnen in Van Raam dus, met één fabriekshal en een spuiterijtje ernaast. En daarna zijn er 2 keer over is er een verbouwing geweest in Aalten.
Ze wilden wel graag uitbreiden en eventueel in Aalten blijven, maar dat was niet mogelijk. Om verschillende redenen. Toen zijn we in 2003 plannen gaan maken. Toen wilden we eerst in Aalten uitbreiden. En achteraf blij dat we dat niet voor elkaar hadden gekregen zoals we het wilden. Mijn naam is Marjolein Boezel. Ik ben mede-eigenaar van Raam. Ik ben hier werkzaam sinds 1993. Toen zijn we naar Varsseveld verhuisd. In onze beleving naar een veel te groot pand. Want zeg maar, het pand was 3-4 keer zo groot als waar we in Aalten zaten. Maar ja, achteraf bleek die ruimte ook alweer te klein eigenlijk, zeg maar. Toen hebben we daar een hal achter gebouwd van ruim 2000 vierkante meter. Toen zeiden we wederom van nou hebben we genoeg ruimte. Bleek toch niet genoeg. In 2017, 2018 begon het toch weer te kriebelen. Toen de knoop doorgaat om een nog groter pand hier te bouwen waar we nu zitten. Dit is dan zo'n 14.000 vierkante meter het totale pand. Ik denk de belangrijkste keuze toen we gingen nieuw bouwen, we hadden natuurlijk zeg maar een groene weiland waar je in begint. Nu hebben we gekeken naar ons proces. Hoe ziet het proces van Raam eruit? En daar wouden we eigenlijk ook het pand op laten aansluiten. Ik ben Jan-Willem Boezel. Ik ben technisch directeur van Raam en ik werk hier al sinds 1998. En eigenlijk wouden we ook zoveel mogelijk het familiaire in het bedrijf houden. Dus eigenlijk het kantoor zo dicht mogelijk bij de werkvloer. Om de drempels weg te halen. Het proces is relatief simpel. We hebben eigenlijk 3 stappen. Je hebt een productieproces, je hebt een spuiterij en je hebt een montageproces. En ieder proces heeft eigenlijk een magazijnfunctie nodig. Dus zo is eigenlijk ons pand opgebouwd. We hebben dan zeg maar beginnen met de productie, spuiterij, montage en het magazijn staat ernaast. Dus als je ons pand ziet is het eigenlijk net zo gebouwd zoals de logistieke stromen zijn. En daarnaast hebben we dan het kantoor aan de voorkant ervoor gezet. Nou, in het begin was er best wel angst van de mensen toen we zeg maar nieuw gingen bouwen. Hè? Want het wordt weer groter en verlies je dan niet contact met elkaar. Hoewel natuurlijk ze wel het voordeel zagen toen ze er eenmaal waren. En we hebben ook mensen allemaal zelf mee laten helpen met verhuizen. Dus dat ze al langzaam aan het gebouw konden wennen. Dus zeg maar, het kantoor moest gewoon zijn eigen computers meenemen in zijn eigen auto. En de jongens van het magazijn bijvoorbeeld hebben zelf het magazijn verhuisd. En van de productie hebben hun eigen werktafels in elkaar gezet. Dus op zich zeg maar, waren ze toen redelijk snel gewend. En het is hier natuurlijk veel ruimer en lichter en qua klimaat beter. Vooral in de zomer ten opzichte van het vorige pand. Ja, natuurlijk als je nieuw gaat bouwen doe je het volgens de laatste standaardtechniek zeg maar. En we bouwen zo duurzaam mogelijk te bouwen. Dus we hebben echt wel gekeken van wat is de standaardtechniek op het gebied van duurzaamheid. Hoe krijg je goed klimaat voor het personeel? Het oude pand was altijd, als het 30 graden buiten was, was binnen meer dan 30 graden. Dus dat werkt ook niet fijn. Dus we hebben gekeken van hoe krijgen we een goed klimaat voor onze medewerkers. Niet alleen op kantoor, maar ook in de fabriek. En daar hebben we gewerkt met warmtepompen. Daarnaast een deel van de elektriciteit wordt opgewekt door zonnepanelen. Dus eigenlijk ongeveer 30 kilometer leiding loopt door het hele pand heen met allerlei... En daar komt koud water of warm water doorheen. Zodat we eigenlijk het hele pand op een goed klimaat kunnen houden. Ja, we worden altijd ingehaald door onze plannen, zeg maar. We maken plannen en dan wordt het altijd sneller bereikt dan dat we denken. Dus we hadden een tweede locatie bedacht voor 2022 om daar naar op zoek te gaan, zeg maar. En dat die in 2023 zou functioneren. Toen kregen we wel in de gaten dat we eigenlijk iets harder gingen groeien. Dus we zeiden, we moeten dat proces wat versnellen. Toen heeft Jan-Willem had een kennis en die had dat al eens een keer gedaan. Een tweede productielocatie opgestart. Dus we zeiden van nou, vraag hem eens uit, hè, de do's en don'ts. En waar je wel of waar je niet mee in zee moet gaan. En toen zei die vriend van hem van, joh, maar wil je onze fabriek in Polen niet hebben? Dus daardoor is het eigenlijk proces wat versneld. We wouden eigenlijk wel klein beginnen, maar we dachten misschien als we een halletje hebben van 1000 vierkante meter en beginnen heel klein. Begonnen we gelijk met een hal met meer dan 6000 vierkante meter en 5 hectare grond en een heel bedrijf. Het heeft alles te maken met aandacht. Aandacht voor de mensen, aandacht voor je werkzaamheden. En als je dat zeg maar voor elkaar kunt krijgen, het klinkt heel simpel, hè? Aandacht geven aan. Maar ik denk wel dat als je dat bewust toepast, dat je aandacht hebt ook voor de mensen die er rondlopen, ook voor de kleine dingen. En dan krijg je
een gevoel dat de mensen zich gewaardeerd voelen. En dat geeft denk ik dat Van Raam gevoel, ja. Ja, het is wel als mensen hier komen, dan gaan wij er echt alles aan doen als ze niet meer kunnen fietsen, dat ze het wel echt weer kunnen. Dus wij gaan net zo lang doorzoeken tot oplossingen of verschillende modellen proberen, totdat de mensen ook echt daadwerkelijk tevreden zijn met hoe zij zelf kunnen fietsen. Ik heb zelf ook wel eens passingen gedaan en op het moment dat je het meemaakt, dat gevoel wat mensen krijgen van yes, ik kan dit wel en ik ben over een drempel heen gegaan, want ik dacht dat ik nooit meer zou kunnen fietsen en ik zie nu de wereld weer voor me opgaan. Ja, dat is fantastisch en dat gevoel dat raak je niet meer kwijt, dat leeft dan in je en dat draag je mee en ik denk daarom dat het ook zo belangrijk is dat iedereen die op kantoor werkt ook eens buiten de deur is om dat te ervaren en om te zien hoe mooi het werk is eigenlijk wat we doen en ja, wat je daarvoor eindgebruikers voor mensen mee verandert in hun leven. Ja, dat is, Als mensen rondlopen in de fabriek, externe mensen of klanten of wat ook, die voelen dan ook zeg maar de vibe als het ware. Ik weet niet hoe je dat het beste kan zeggen, maar ze zeggen van, goh, Chimijn, ze zeggen van, allemaal zijn ze betrokken. En dat is iets wat wij vinden dat misschien heel normaal, maar buitenstaanders die vinden dat echt heel bijzonder.